Hallo. Nou, je weet de ruimte, hè? There we go. Nou ja, niemand kijkt. Zo wel. Hallo. Waar is hij? Oh, kijk, hij laat gewoon de bal los. Ga je vliegen ermee? Geweldig. Nee. Laat de hond er even uit. Kom maar. Staat hij erop? Ja. Moet ik even kijken of de hond... Ja, nou had ik de hond nog. Waar is het hondje nou? Meer draaien naar het hondje. Oh ja, daar. Dat is het hondje. Nee, dat is het andere hondje. Oh, dat is een ander hondje. Oh. Dat is... Hallo, we gaan naar achter. Oh ja, dat zijn wij. Hondje! Ja, we hebben een dat is hondje hij. erop. Dat is het hondje. Oké. Mooi, hè? Oh, kijk. Niemand kijkt. Oh, jezus. Laat eens kijken. Oké. Zal ik de benedencamera's aanzetten? Kijk wat die doet. Oh, hoe doe je de benedencamera? Oh, die. Oh, nee, kan niet. Oei. Succes! Jo, dankjewel. Tuun, Wat is hij? Oh, daar. tuun. 1, 2, flip. Flip, flap, doebedoebedoe. Waar is hij? Oh, daar. Hier, kom eens dichterbij. Oh. Wow, die was wel mooi, Wes. Wow. Dat was een mooie shot, nog een keer. Wow. Ja, dat was mooi. Ja, dat ben ik. Ja, dat ben jullie. Hij kan echt vet goed, man.
Ik word dronken.